Lieve mensen, het is bijna 2 uur. En we mogen weer, hè? En u had er al zin in, want u begon al spontaan. Geweldig. Dat na 2 jaar zonder zingen in de zomer, zonder deze middagen, is het nu weer zingen in de zomer en we gaan weer lekker zingen. En jullie begonnen al spontaan met lied 70. Zullen we die dan als eerst even doen? Ik wil zingen van mijn heiland. Lied 70, Jaap. Zo, de kop is er weer af. We hebben een heel mooi nieuw kruispunt. Het glossy van zingen in de zomer. Hier staat het hele programma in voor de komende zomer. Achterin liggen grote dozen. Als je denkt, ik neem er een aantal mee. Voor bij ons thuis, voor in de supermarkt. Of voor thuis bij ons in de kerk. Of voor buren. Doe dat gerust straks. We hebben er genoeg. Het hele programma staat erin. De voorplaat.
naar een beeld van Michelangelo gemaakt door onze eigen Janneke van Sloten. Thema dit jaar, in de goede handen. Nou, je ziet het, twee handen die elkaar reiken met het licht van de Heer Jezus op de achtergrond. En u treft er vanmiddag, ja, we moeten natuurlijk goed van start. We hebben de gasten uit Rijssen, kampioenen werd er gezegd. Dus we verwachten er wel wat van hoor. Komt goed. Normaal zeg ik altijd, wie heeft er een lied? Want u heeft natuurlijk een boekje, het blijft hetzelfde principe. U zoekt de nummers uit en straks vraag ik wel en u geeft uw vinger op. Dus blader zo even een boekje rond. Wat wou u zingen? 77. Leg maar stil je hand in zijn handen. Gaan we het eerste en het derde van zingen? Komt best goed, ja. Ik zag Jaap van de week. En ik zie hem met een grijns op zijn mond. Ik zeg, wat is er aan de hand? Ik zeg, hij zegt, het zingen. De zomer gaan we beginnen. Hij zegt, ik ben zo blij als wat. En je hoort het als een spel. Of niet, Jaap? Zie, jij lacht nog steeds, hè? Ik jok niet. Lied 77, 1 en 3. Het is natuurlijk bijna 3 jaar geleden dat we hier voor het laatst zongen.
En als je elkaar dan 3 jaar niet ziet, dan gebeurt er veel in je leven. Misschien zit je er wel anders als je 3 jaar geleden hier zat. Misschien miste wel iemand naast je en ben je toch gekomen. Misschien heb je wel een ziekte gekregen. En voor de tijd spraken we een meneer en die had een verzoek. Lied 34, hij kwam hier altijd samen met zijn vrouw. En hij is hier nou alleen. Hij zegt, willen jullie zingen lied 34 voor vertroosting? En dat gaan we doen natuurlijk, hè. Als geen nood gezeten, geen uitkomst ziet. En ik wens iedereen heel veel sterkte toe die in die situatie zit. En wat kun je dan een betere plek hebben hier, waar we zeggen dat we in goede handen zijn. En dan samen zingen en het met elkaar dragen. Lied 34. Naar jullie luisteren. Jullie hebben 2 liederen. En Maarten Barneveld is de dirigent. Wat is er voor een koor? De Rijnsers Mannenkoor is qua naam bekend. En de Twente Zangers, dat is de tegenhanger. De kleinere variant, een ensemble met maximaal 16 leden. Die zowel geestelijk repertoire als een wat meer werelds repertoire heeft. En wat gaan jullie voor ons zingen? We gaan beginnen met twee Engelstalige liederen. Het lied Ride the Morning Winds. Dat gaat erover dat als je 's ochtends buiten komt en je ziet eigenlijk de dauw, dat je in alles God mag zien.
En het tweede lied dat we gaan zingen, dat is volgens mij uit mijn hoofd Precious Lord, Take My Hand. En dat past natuurlijk heel mooi bij het thema van dit jaar. Prachtig, waar gaan we jullie genieten? Zet hem op, mannen. Thank you.
Heel mooi hoor, knap hoor, dat a cappella. Geweldig. Wie is er vandaag voor de allereerste keer bij zingen in de zomer? Steek er even de vinger op. Nou, dat zijn toch al bijna wel trouwe zingende zomerfans allemaal. Ik loop eens even zo willekeurig de kerk in. Mag ik vragen, waar komt u vandaan? Beringen in België. En u wilt zeggen dat u speciaal voor zingende zomer bent gekomen vandaag? Ja, inderdaad. Nou, is dat geen applausje waard aan hemel in België? Heeft u ook een nummer wat u graag wil zingen? Dan geef ik de vrouw de... 47. 47? Gaan we die zingen. Nummer 1 en nummer 3 van lied 47. Er is een God die hoort. Kerk is nu open. Wat gaan we nu doen? Want ja, de kerk bekijken, dat is leuk. Maar we moeten eigenlijk een programma maken. Zo is het begonnen dat we een klein bundeltje hadden. Waar
liederen heen en zingen. Er was een organist, vanmiddag is het Jaap, er was een koster. Iemand die een beetje aan elkaar praat. En iemand die zingt, vandaag zijn dat de mannen uit Wijssen. En altijd iemand die declamatie doet. En voor mij al van het begin af aan doet Janine Moors mee. En ook voor vanmiddag heeft ze weer twee mooie gedichten uitgezocht. Dus ze geeft de telefoon aan Janine. Goedemiddag, ik heb voor u twee gedichten uit het boekje van Spaanderman. Het is niet waar. Het is niet waar dat de wereld je kan geven. Dat wat een mens zo allemaal wil. Er is zoveel schijn en bedrog in het leven. Stelt alles teleur. Het maakt je zo stil. Het is echt niet waar dat je rolt door het leven. Dat je kunt doen wat je wilt met je lot. Het is niet waar dat je het hebt in je handen. Denk je eraan, er is nog een God. Het is niet waar dat de drank je kan helpen. Met drugs en met pep door de wereld heen. En het is niet waar dat de wereld je kan geven. Dat brengt je alleen spijt. En heel veel geween. Het is niet waar wat zoveel vertellen. Dat er geen God is en geen hemel bestaan. O mens, wil toch in hemelsnaam bedenken. Dat het wel waar is dat je verloren kan gaan. Het is niet waar dat je zalig kunt worden. Zonder je schuldig te weten voor God. Zonder zijn grenzeloze genade, zonder zijn liefde bepalen je lot. Ga dus tot hem, die dit al heeft verworven, die met zijn offer het voor ons heeft verdiend. Zijn kruisdood voldeed de rechtvaardige toorn. Dat is wel waar, geloof dat, mijn vriend. Dan is er voor u een zeker weten, voor wie het gelooft. Hij, Jezus, geeft ons een toekomst vol van hoop. Want niemand anders dan Jezus alleen leidt ons door dit leven heen. In dit vak zag ik mensen die waren er voor de eerste keer. Hebben die ook een lied dat ze graag willen zingen? Kwamen jullie vandaan nog? Jullie waren er voor de eerst? We zijn de supporters van de Twentezangers. Oh, jullie komen uit Reizen, jullie zijn supporters. Ja, zeker. Hebben jullie ook een nummer wat jullie willen zingen? Nou, ik had er wel eentje gezien. Even kijken hoor. 79. Lied 79, zoeken we even op. Zit uw man op een koor? Jazeker. En wie is uw mama? De eerste tenor, de tweede. Hij zwaait wel even. Ik zal even terugzwaaien. Welk lied was het 79, hè? Lied 79. Lied 79. Kennen we die? Volgens mij hebben we die nog nooit gezongen. Nou, Maarten, heb je al eens een spontaan mannenkoor dirigeerd? Mannen, Maarten heeft nog nooit spontaan een mannenkoor delegeerd. Ik zou zeggen, kom even naar voren. Dus kunnen we even kijken dat hij het kan. Gaan we even lied 79 zingen. Even met de mannen uit Twente. Dan gaan we zingen couplet 1, couplet 2 en couplet 4. En als je nou met die couplet 4 even die bovenstem doet... Jaap zegt, ik kom goed. Er zijn niet veel mannen hoor, die durven. Ik dacht dat we het zingen gemist hadden en die gestaan met de popelen. Zie je? De laatste middag beloof ik dat gaan de vrouwen. Dus we gaan zingen lied 79. Het eerste zingen de mannen.
Het derde, of het tweede zingen de mannen, het vierde zingen we met z'n allen en dan zingt het koor de bovenstem. Zullen we zo doen? Lukt dat? We staan draaien. Geweldig, hè? Of er een koor van 150 man zat te zingen, zo klonk het. Prachtig. We gaan weer luisteren naar de mannen. En als Jaap dan naar beneden komt, want volgens mij moet hij de tweede met de vleugel begeleiden. Wat ga je zingen, Maarten? We gaan twee Negro spirituals zingen. All Time Religion en Down by the Riverside.
Voor de trouwe zingende zomerbezoekers miste u vandaag twee mensen aan de deur. Onze kosters, Jappie en Lisbeth. Klopt dat? Die kent u allemaal toch? Ze hebben dit jaar gezegd wegens de gezondheid. Ze hebben jaren gekosterd. Ze zeggen, we willen of alles of niks. En dat half bakken werk, ik ben zelf bakker, dus half gebakken dat werkt niet. Dus ze doen het verkeerd. Ze zeggen, we komen wel, maar we komen als gast. En ze wouden graag lied 38 zingen. Maar als je aan kosters denkt, dan denk je ook aan zwarte zakjes. Want Jappie en Lisbeth die zaten altijd bezig van, dit moet allemaal weer gemaakt worden. En dat kost allemaal centjes. Dus als we lied 38 gaan zingen, het eerste en het vierde, dan gaan er zakken rond. En we hebben nu ook nieuws, wat nieuws van het jaar. Ik weet niet wat het is, maar wie weet wat dit is. Dus als u geen geld bij u heeft, dan schijnt het dat u hier met uw telefoon op klikt en de rest gaat vanzelf. Maar u moet wel oppassen wat u intoetst, want anders gaat het mis. Maar deze hangen straks op de deur in de kerk. Dus als u geen geld bij u heeft, kan het ook op deze manier. Dus dan gaan we zingen lied 38 en dan kunnen we er eigenlijk nog wel eentje bij zingen. Had u ook een lied wat u wil zingen? Een lied. Ja, wat zou ik een lied doen? Ik heb geloofd in daarom zingen. Staat hierin. Staat. Ik heb geloofd. Staat er voor mij in. Staat hierin. Welk nummer is dat? Welk nummer? Ik heb geloof en daarom zing ik. Lied 2? Nee, ik heb geloof en daarom zing ik, wou ze zingen. Kennen we die uit het hoofd? Ik heb geloof en daarom zing ik. Daarom zing ik van Gana. Jaap, zullen we dat gewoon proberen? We zingen lied 38, 1 en 4. En dan proberen we. Ik heb geloof en daarom zing ik. Hij staat waarschijnlijk in een boekje. Staat er niet in? Nee, maar we proberen hem wel. En lukt het niet, dan lukt het niet. Thank you.
dat ging toch aardig? Volgens mij hebben we geen boekjes meer nodig volgend jaar. Als het zo klinkt. We gaan nog een keer luisteren naar Jannie. Wij leven in duistere tijden. En daarna heb ik ook een gedicht bij opgezocht. En daar staat boven, naar aanleiding van Matteüs 25, eenmaal. Eenmaal, eenmaal zal hij komen met de heilige engelenschaar. Eenmaal zal hij dan verschijnen. Zijn wij voor zijn komst wel klaar? Kunnen wij zijn komst verwachten? Zien wij vol verlangen uit naar die grote dag zal komen. Heel de kerk dan als zijn bruid. Eenmaal zal hij aan ons vragen. Wat heb jij voor mij gedaan? Heb je wel uw minste broeder in zijn kommer bijgestaan? Eenmaal klinken deze woorden. Want er is één oordeel slechts. Dan gaat het als met de bok en schapen. De ene links en de ander rechts. Zie, de tijd komt alsmaar nader. De volleinding is nabij. Zijn wij nu als zijn verlosten? In ons hart volkomen blij? Dan zien wij zijn doorboorde handen in het teken van zijn zij. Alles zal waarachtig wezen. Satans rijk is dan voorbij. Glorie, glorie, driewerf glorie. Reeds ontwaart ons geestes oog. Onze grote zaligmaker aan des hemels wolkenboog. Groot zal zijn die schare. Kleur en stand wordt niet geacht. Hem wordt door ontelbare tongen eeuwig glorie toegebracht. En dan mag het zeker klinken. Ja, ik kom spoedig. Amen. Kom, Heere Jezus. Dat is na Openbaring 22, vers 20. Waarboven staat, amen. Eens aan het einde van alle dingen klinkt Gods lof, Gods amen, door het heelal. In een volmaakt, door een schare niet te tellen, in een volmaakt lofgeschal. Amen, eeuwig amen. Het zal waar en zeker zijn, dat Gods kinderen dan zingen. Jezus is voor eeuwig mijn. Toen ik hier naartoe reed, gaf het verder aan 27 graden. Dus er komt weer heel veel warmte naartoe. Maar wie van u moest nou langer rijden dan 2 uur om hier te komen? Wij ook. Wie nog meer? U kwam uit Zeeland. Bruinissen. Ja? En u kwam uit Duitsland. En jij komt uit? Ierseke. En je bent speciaal voor Zingende Zomer gekomen? Uiteraard. Als kan ieder jaar. Mooi. En heb je ook een nummer uitgezocht wat je wil zingen? 68. 68. Daar gaan we 2 coupletten van zingen. Het eerste en het derde. Thank you.
De mannen zijn weer aan de beurt voor de laatste keer van de middag. Wat gaan ze zingen? Ze gaan een prachtige bewerking zingen van Swing Low, Sweet Chariot en God and God Alone. Prachtig.
Prachtige mannen en aan het applaus te horen, volgens mij mogen jullie terugkomen. Het is 3:05, maar willen jullie al stoppen? Nee? Zullen we nog eventjes doorgaan? Het is ook buiten veel te warm. En hier is het lekker koel. Maar straks vergeet het blad niet mee te nemen. Ik zal even zeggen hoe het werkt. Elke week heeft zijn eigen pagina. Dus pak je week 1. Dan zie je vanavond Eiland Urk. Je ziet vanmiddag zie je de mannen uit Twente. Onderin zie je het programma voor deze dag. Dus straks om 4:00 is hier een orgelconcert. Het kerkje aan de zee is open. U kunt even naar het museum, vernieuwd. Maar wat ook lekker is, lekker even bij de haven zitten op zo'n bankje. Ook lekker. Urk is mooi. Mag toch, hè? En dan pad je de week erop. Dan heb je dus week 2, volgende week. Zie je mannenkoor Solo Deo Gloria. In de middag is Joosten met wat vrienden. Belooft ook een hele mooie middag te worden. De eerste 4 weken van zingen in de zomer zijn voor de orgelzomer. En de andere 4 weken zitten na de orgelzomer. Nou, en zo is het hele blad in elkaar gezet. Ik zou zeggen, leg het bij de supermarkt neer. We hebben er genoeg, deels uit. Maar we gaan nog een lied zingen. Hebben jullie ook nog wat? De mannen hebben ook nog wat en dan een slotlied. Dus dan gaan we... Heb jij ook een lied? Wat je wil zingen? Een psalm. Dat hebben we nog niet gezongen, dus dat komt mooi uit. Welke psalm wil je zingen? Die zit er voorin, zitten de psalmen. Dat is mooi, hè? De jongste bijna in de kerk en die zegt hij wil zingen een psalm. Lied 1, psalm 25, vers 2 en 7. Nou, dat gaan we doen. Die gaan we speciaal voor jou zingen en die gaan we het volle bos zingen. Lied 1, psalm 25. Wat was je naam? Jelle Visser. Jelle? Jelle Visser. Nou, die gaan we speciaal voor Jelle Visser. En Jaap, hoe gaan we die zingen? Gaan we die zingen op zijn Urkers? Of gaan we die zingen? Nee? Niet op zijn Urkers? Wel op zijn Urkers? U kent geen Urkers. Nou, dan moeten we dat toch proberen. Ze kennen geen Urkers, psalm op zijn Urkers. Nou, die gaan we eens even proberen. Jaap, dan gaan we dat even leren. Psalm of lied 1 zingen we op hele noten. Ja.
Nou, dan krijgen we nog een cadeautje van de mannen uit Rijssen. En wat ga je daar zingen? We gaan zingen Hand Me Down met Silver Trumpet. Prachtig. En dan mag u vast nalinken over het slot, want dat komt erna, maar dat komt zo. Mannen, ik heb echt genoten van jullie. Echt prachtig, super. En ik geloof dat jullie straks nog rug gaan verkennen door smalle steegjes. Dus ik zou zeggen, maak er een mooie dag van. Vanavond om 6:30 gaat de kerk open, Eiland Urk. Hopen dat het net zo cool is als nou. En dan gaan we nog één lied zingen. Het is 3:15. We gaan nog één lied zingen. Maar ik was de hele tijd voor in de kerk, dus ik ga nu even naar achter naar de kerk. Wat voor lied wou je zingen? 84. En ook nog alsjeblieft erbij dus. Maar maak u niet druk hoor, want morgen om 2:00 gaan we weer verder zingen. En woont u te ver weg, volgende week woensdag gaan we weer zingen. 36 middagen lang, 8 weken lang. We mogen weer dus, dat gaan we ook doen. We gaan zingen lied 84, neem hier mijn beide handen. Nou, zullen we ze alle drie doen, als slot. Staande lied 84, fijn dat u er was. Geniet van deze dag op Urk. En misschien tot vanavond of tot volgende week. Lied 84.